wasmachine. Het is net meer op het stier, maar al je verspul. Ja. Het zwaard van Redbad. Oh, hier nou net op een knibbel. Dat is wel kleur. Zo de kleur. Dat is de kleur. Ilde zei daar nog wat, sir. Boefke. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou jongens, had ik je verteld, hier zitten we hier in de hoes wat aan het oppimpen. Een beetje oppassen qua kleuren en zo. En ik gaat die kast eruit en deze tafel. Dus de tafel gaat naar Jelke Simem, dus die had al een plakje. Nou, de stoel ben echt wel oneens, dat je hem scheuren, dus ja, die kan net nog een ronde maken. Die ben gewoon op. En de kast, nou die zit ik even leeg, want ik denk dat die nog wat te verkeerd in is. Maar het weer heel netjes, maar het is een dikke bende, we een oerlijt wat. Dus ik zal hem even een beetje leeg en even netjes en mooi inklaaien. Wat foto's maatje. En dan kan die te keer zetten. En voor de rest houden we eerst alles zo wat het is. Maar nou, die twee dingen kunnen dus wel. En ik ga een beetje opruimen woeden, dus ik zal aanstaan even, als ik nog die het oer haar, ik in de badkamer even de laadjes, dat had ik toen in het begin al er maar het insmieten, maar dat wil ik toch wel even netjes haar. Ik kan hield ik niks vinden, vind ik heel vervelend. Dus daar nog wat opredden. De bedden hakken eraf, dus dat moet alleen nog opmaken, dus al je huishoudelijke dingen. Maar als allereerst ik deze kast even leeg en mooi inklaaien voor op de foto. En dan gaat hij voort, jongens, en dan gaat het toch echt beginnen. Dus een nieuwe inklaaiing van die hoes. Ik ga er zitten. Dit kan dan net voort, dus het moet aan wel een tijdelijk plakje had die kast. Wat is al, je moet heel snel de neenkast bestellen. Mij zit er dan gauw een brul van. Hè? Dan ga je het krijgt aan een mooi inrichten en toch hier de boeken en hier alle je machine. Van alles en nog wat, gewoon zooi. Het staat wel toch weer zooi. Alle mooie keuzes van de berg. Weer een mooie sticker nog van Hilda. Nou, die kan ik wel oproemen. Zaken zien voetbalsquallenplaatje. De chatslagkaart. Hilda haar kriiskaartje. Nou, die kan toch echt even voor, want die er weer op. Nou, deze bewaar ik. Die doet in Hilda haar bak. Die Hilda makker. Als baby en als famke van nou. Dus die gaat sowieso naar boven in de bak van Hilda. En nog een skip, dat is een mooie tekening. Ik heb geen idee wat het is. Prachtig mooi. Dit hier, die foto kan ik wel bewaren trouwens. Dit hier voort. En dat is dan wel lekker. Ik hou ervan om dingen dan lekker voort. Dat is al lekker ontspullen, daar hou ik van. Nou, dit bewaar ik dan in fotospul. Dit weer in Plopsaland. Tja, ik bewaar hier boeken, mappen. Maar ik met de bot alles trosje, dan komt het nooit weer aan. Hè? Zo gaat het dan vaak wel. Hè? Dan show je van alles en dan bloeien we heen om mijn foto's te bestellen. Nou, en in deze bak zit al je knutselspul. Maar daar ga ik aan de kastjes hier van Bob en plak voor. Ik zet ze nou eerst denk ik even gewoon op de waterscape, stapel ik ze even op. En dan zodra het nee kastjes er binnen, dan kan ik het dan wel erin plaatsen. Wat een spul, jongens. Jongen. Nou, dat leeft dan toch weer in zijn kast dan je denkt, hè? Het scootje en nog een foto. T-shirt kantoor, maar Marianne. Doodleuk. Echt nog voor natuurlijk. Nou, Hilde haar keuzorg van een vakantie. Ja, ik weet net dat ik die nog bewaren zelfs net. Maar toch keuzes maar. Dus ik denk dat hij helaas de kliko in weer. Ach, hé jongens. Mammetje. Het is net meer op het stier, maar al je verspul. Nee, al je kleurtjes. En nog zaken en creatie van Squad. Leppeltjes van Beppeltjes. Ja. Het zwaard van Redbad. Steeds maar jongens, steeds maar. Zaken zien tusskendwasje. Een keers, vind ik nog een keers. Wist net dat ik hem hier peersen. En een stier, zilver Ilderwes. Een dobbelstier, een baltje. Oeh, dat is zulk toch. Cactus. U is er ook wat stofzoener. Jongen, komt er heel wat stof onder de ja, ik maak er even een stofzoener in Helly. Nou, hem zei dat ik maar van boven naar beneden begin. Want anders dan komt het stof, dus ik begin boven.
gaan we nog even mooi inklaaien. Er is ook een mooie foto van mij, schimmer. Maar even van de lol, even eerst. OMG, wat een troep. Nou ja, ik denk dat ik aan toch eerst maar even wat dingetjes over opzet, maar kan ik heel wat oprommen. Maar dat ik het spul wat we daar doe, ik het toch eerst maar weer in die kast zet. Dan had het in ieder geval even plakt tot we het naaien gaan. Ik zal eerst eens even mooi omklaaien. Ik geloof dat het zo wel kan. Ik ben wel tevreden. Ik zal even een foto maken en dan zien we wel wat het nog opsmiet. En dan, zodra die verkocht is, kunnen we de naaienkastjes opheffen. Daar ga ik wel heel slim in. Maar ik wil toch nog eerst die morgen erachter schilderen, dus we hadden het hier nog wel. Maar leuk. En ik zie het nou te denken, want ik zeg nou dat hoeske daar staan. Vind ik wel heel leuk om dat aanste nog weer hier ergens te doen. Dan misschien nog even het hoeske in de kleuren te verven waarin we het hoes ook doen. Dus het dak sowieso even een orenkleur, dat is wel heel veel reet. Op zich dat groene past er voorbij, maar ik zit zelfs te denken misschien het dakje nog even verven of zo. Maar als je in die oranje of blauwe tint of juist een beetje in die luchtige roze. Dus dat is wel leuk. Ik zal even foto's maken en dan kan daarna dat spul weer een beetje meer hierin. Van mijn stier er wel op. Ik ga alles weer ombouwen. Mooi weer een beetje netjes, meidje nou jongens. Ik vind dat daarbij. Nou, de rest hoeft er om meer per se net weer alweer op. Dus ik denk toch dat ik die kisten met knutselspul hier eerst weer zet. Want die ga ik nog wel heel leuk in de boaterskamer zetten. Maar ja, de boaterskamer die ik lees en ik krijg het op, maar dan is dat voor het best een bende. Zit het er weer helemaal vol, dus die zet ik mooi hier eens weer onder. Ik kan nog wel 2 planken hoor, dus dat lijkt weer toch beter. Ha, wat een ronde. En alles een mooisje. Sure, kistjes. En de cactus had dan maar weer een plakje bovenop gekregen, want ja, ik vertrouw dat dan net mij hierdoor in zaken. Die is echt heel scherp. Check hoe scherp. Ping, ping. Dus die had weer bovenop een plakje gekregen. Nou ja. Zoals ik zei, ik hoop dat we dit verkeerpje kennen en dan maak ik die hele morgen nog verven, sausje. En dan pas ik in het nieuwe meubel erop, dus ja. Het had nog wel wat voort in eerder, maar ik vind het wel leuk. Het hindert ook niks, hoe ik het in hier en daar kleren. Het is wel leuk, even zo'n projectje. Dus ja, je ziet wel hoe het verder komt. Ik zal nog even stafzoeien, wat wask opvouwen. Ik maak nog wat mailtjes ervan en dan zal ik op naar Beppe, Klaasje en de Fralje, de bandjes. Heel benieuwd hoe het eigenlijk vers wordt. Dus ik zal nog even onder het helemaal in. Blijft altijd was, jongens. Wat is dat wat? Nou ja, en nog even wel leuk om te weten. Het is dus mijn vakantie. En een van die weken zal ik net vloggen. Het is nog net zo vaak voor elkaar dat ik net een week lang net vlogd heb. Dat is de tweede week, denk ik, ja. Dus ja, dat vind ik altijd wel gek, maar het is echt wel lekker. Ik bedoel, iedereen wat ze nou nog eens even niks zonnehollen haar. Dus ja, er zal lekker weekend net upload worden. Dat altijd goed is dat nou wel west, dus hij hem dat al merken. Maar ja, weer in ongeveer 3 weekjes hebben we speling op de vlog. Dus 3 weken rennen we achter, zeg maar. Dat is een bewuste keuze, echt van dit soort dingen, van vakanties. Dus ja, vind ik heel apart. En nou, voor de rest op de planning van de meivakantie. Dus wat je nog in het verschiet had, is dat we eigenlijk met de band nog wel even 2 of 3 nachtjes voortwonen met de camper. En dan wel ergens hier gewoon in de buurt, ja, net heel veel rijden, maar gewoon ja, even eruit met de band, toch even, ja, even in een ooromjouwing. Dus dat is uw streven. We hadden van een middag een camping bellen. En die zou zijn wat informatie te sturen. Dat we in Makkum. Dus dat wacht ik even aan. Maar dat liep ons wel heel lekker. Even eruit. Dus toch echt een beetje dat vakantiegevoel. En oors zijn we van even wat dagjes uit. Dat is ook altijd goed. En Ildo hier druk hoe het zwemmen. Die moest zwemmen. Nou, dat vinden we al eerlijk altijd goed. En dat maakt samen zaak terug in. Even zwemmen in de vakantie. En ik hoop dat we een beetje van dit mooie waar gaan Sintje erbij. Dat we gewoon lekker genieten kunnen. Misschien wat buurtjes thuis in de tuin waren. En natuurlijk maar onze ververij hier. Ik net een vierten.
Dus genoeg te doen en genoeg in het verschiet. Ik ben wel benieuwd, wat ga je bedijn gewoon in mei vakantie? Ben ik voortwest? Wat gaan we doen? Let het me even hier onder weten. Ik vouw nog even erop. Tada, eigenlijk leer. Nou, en ondertussen ben ik nog natuurlijk uw bed aan het verschijnen. De eerste helft is skin en droeg. Check hier alle dwarren en de ruiten lekker hier, alles lekker trolluchtje. Heerlijk, lekker fris. En dan maakt ze het aansnijden op te gerren met Jelke. Dat lijkt me wel heel verstandig. Het is toch wel een heel groot bed. Een heel groot dekbed. Dus met z'n tweeën is het wat vlotter. En wel leuk, want ik ga hier van alles te hingen en te lezen. Want van de week hebben we een soort van beurs. En dan komen dan alle masters en juffen van basisschool komen daar op die beurs. En wij als chill team staan direct. En ik dus ook met mijn vlogcamera. Dus ik neem je met mij naar die beurs. Maar dan wonen we wat in die tintjes. Dus ik neem even wat van mezelf mee en van collega's. Die zijn nog wat gekleurd, een beetje in die chill kleuren. Dus ik neem dit mee. Ik ga hier wat shirtjes en mijn welbekende jasjes. Dus altijd fleurig, echt in de chill tinten. Nou ja, daar ben ik met Dwaande. En shit in het wijs dat ze mij nog meer dingen dwaande is. En ik hier het oer de badkamer, dat ze rommelig vond de laadjes. Nou, deze la is de eerste la die nog heel netjes is. Die heb ik toen in het begin voortdurend verdeeld, alles een eigen plakje. En ik merk gewoon dat ik dat heel erg nedig had, dat alles gewoon een eigen vers plakje had. Ik ga hier al je bakjes hellen. Dus ik kan het daar mooi onder verdelen. Het is één grote bende, alles lijkt overal. Nou ja, ik word het gewoon, je zit eerder een spul nog in, dat is helemaal het handig in zo'n romaantje, want ik heb niet zo'n bakje. Ja, sassa wat. Dit is even een uitwasje. Dus daar ben ik daar echt nog wat in belonen. Ik ga nou eigenlijk geen zin meer om dat te doen. Dus ik denk dat ik dat Johan op de bench zo bad lees. Ik wil ook nog even bij Beppe Klaas, jongen. Even een bakje koffie doen en even bij de benches. Even ouwe hoer, daar ga ik echt veel let van. Ik ga de hele morgen op de computer wijst al je zaken dingen. Van de middag dus met die kast doen en bergwot en het hoershimmelen. Nou wordt het echt wel tijd om Beppe Klaasje even aan te lassen, even te helpen. Maar die drie divas en zaken en jaren ben ik al iets squallen. Dus ja, ik denk dat Beppe het wel leuk vindt dat ik even deel kom. Dit gaat naar de wasking. De wasmachine draait nog. Dus als ik aan weer thuis kom, ga ik nog heel leuk werk. Nooit een saai moment als mem zijn. Ik zal op naar Beppe Klaasje en de jeugd. Best een mooie kleur, Jan. Ja. Is dit een out of bed look, Hildau? Dat is zo mooi, hè? En je zit al hier in het ondergoed, want je bent op vakantie of zo? Wat ben je aan het doen? Op vakantie? En dat is je bikini? Nee, je mag alles nog even opvouwen. En wat is dit dan? Ben dit je bedjes? Ja. Wat leuk. Dat is je bedje. Dat is die bedje. En dat is die bed. En dit is dus van Hildau. Oh. En je bent in het ondergoed, want dat ben je in simmerkleden. Oh, je bent op simmervakantie? Ja. Waar ben je dan? Oh, in Gran Canaria toch? Gran Canaria. En Jaren die is druk op TikTok of Snapchat, wat best haast bedijn. Niks. Oh, net kijk. Oh, hier nou net op een knibbel. Dat kan toch niet? Stop het papierkleur, joh. Krijg me maar nooit weer aan, man. Ja, wel eens, maar net goed. Maar stop het papier, net op... En ook net op de tafel, hè. Een beetje jennen. Zo. Met een strikje, mooi meisje. Oh. Blauw. Heel dan net op haar handen. Wat is dat kleur? Zo de kleur. Kleur. Ilde zei er nog sir. Heb een rummaneur. Ja, deze is lekker mooi. Die is lekker. Zelf kleur, hè? Hey, Ilde zei kleur. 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 Hey, ben je een briltje zo'n meisje? Ilde, hast du een bril? Hallo? Tja. Nee, Belo. Dat, ja, dat ben ik knap. Hallo. Tja, ik heb ook nog eerbeltjes. Tja, ik ga eerbeltjes. Je hebt het speltje in de prullenbak gooit. We weer Hildo haar speltje kwijt. Want ik zei van op zich kun je wel een stuk zien. Maar het speeltje alleen in de prullenbak. Nou, mooi, Beb. Ja, in een strikje. Nou, dan kunnen we toch nog een stuk in doen, Hildo. Beb, heb je hem in de prullenbak gooit? Domme Beppe. Maar zeg je, Beb, ken het. Net. Net in de prullenbak.
Hele stuk? Ja. Okidoki. Nou, zo zie je. Maar we Dat is een rode bel. Een pezen en een reden. Dat is een beetje een bedkapseltje. Hè. Oh, wauw. Famke, even wat je nog even chillen. Toch ook een mooie eerbeltjes toe hast. Maar je moet eens even zien hoe mooi het is. Een pezel en een reden. En Lois had een gele. En nog een gele. Wauw. Je bent een sieradenmaksters. Je kan wel een sieradenwinkeltje beginnen. Verkeer je hem eerbeltjes en briltjes en kettingen. Ja, dan kun je voor alles. Ik heb een mooi verkeerpje. Dan kist eerbeltjes, keerpje of een briltje. Je maakt ook nog een ketting. Ja, kettings. Zo, sieradenwinkeltje. Oh, Ildo, hartstikke mooie eerbeltjes. Wauw. Mama, Oh, met mijn keerbeltje. dag meneer. Oh, Danny. Ja, die maakt in deze bakje. Ja, kom maar op. hem vertel je. Ja, mama winkeltje, meidje. Hier, rode oorbelletjes kopen. Oh, Beppe wil wel rode oorbelletjes Maar kopen. wie heeft dit? Nee, Oh, en wie? Asje, ja, Beppe kan daaruit kiezen, Beppe. Ja. oh. Nog een keer mooie. Dit is wel heel mooi bedacht. Heb jij dat bedacht? Ja, deze maar. Wat leuk. Oh, ik moet wel 2 hebben, maar ik heb 2 oren. Staat het wel leuk? Wauw. Ja. Wauw. Staat het wel leuk? En Lois, misschien wil Beppe ook nog wel een brilkeerpje van die. Bril. Heb je Zinnenbril is... ook een bril voor mij? Ik weet wat Ilda bedoelt. Hilda. Ja, oh, ja. Nou, kom maar even bij mij. Oh, nou. Nou, Wauw, Beppe. Wat een hippe Beppe. Het zit een beetje te grappig, Beppe, hè? Ilda, hou maar op. heel is grappig. Ja, dit past perfect bij Ilda. Ah. Nou jongens, de band die van mij voor bij Beppe klaar zit, zullen we wel. Zaken die is een badje met een kameraadje in een verlom. Die zal ik zo ophellen. Die neem ik eerder mee. Dan nog even wat eten meidje. We krijgen een pasta carbonara. Nou, zin in. Het weer een tierenslagerij. Ik ga in een huis van alles aan. Van de mooie eerste computer, van de media had ik de kast leeg hellen. Ik had het berg wat raar hellen. Ik zoer dwaande maar de badkamer net met slagen. Misschien jullie even dat de band naar bed lezen. En ik ben nog even bij Beppe geweest. Dus ik zou zeggen, voest het nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauw tonk omheen. En via het net, dat chillen te downloaden van die tablet als telefoon. Hoi Maya.